Hallo vrienden, hier zijn we weer met een andere episode. By the way, als je deze demonstraties leuk vindt, vergeet niet te liken en te subscriben. Vandaag gaan wij doen mutton kurma. Nou, het woord mutton dat wordt meestal gebruikt voor geitenvlees of lamsvlees. En het woord kurma, dat heeft te maken met toen de Moguls India binnenkwamen. Dan brachten ze heel veel van hun gerechten mee uit waar ze vandaan kwamen. Dus daar zitten heel veel Persische, Afghaanse en andere invloeden bij. Dus de kurma die wij gaan maken vandaag, dat is gebaseerd op, we hebben heel veel droge ingrediënten. We beginnen met laurierblad, dan hebben we cardamom, kruidnagel en kaneel. Daarmee gaan we beginnen. En op het einde zetten we dan een pasta van cashews erbij en poppyzaadjes. De andere ingrediënten die wij gebruiken is gember, een gemberpasta, knoflookpasta, er gaan wat aardappelen in, wat muntblaadjes gaan erbij, daar zit uien, kokos, gestampte chilies, dus die moet je fijn stampen zodat het sap er een beetje uitkomt, koriander en natuurlijk tomaten. Ja. De poppyzaadjes en de cashews die worden samen gemixt met de kokos en dat wordt gemalen tot een fijne pasta. En dan gaat hij erbij. Alles wordt dan natuurlijk in olie, we hebben olie nodig om alles te fruiten. Het hoofdingrediënt van vandaag wat we gaan gebruiken, dat is geitenvlees. Je mag net zo goed lamsvlees gebruiken als je dat wil, of schapenvlees. Maar wij gebruiken geitenvlees en in heel India gebruikt men eigenlijk voornamelijk geitenvlees. Geitenvlees, dat is voorgekookt, dat hebben we in een pressure cooker gedaan. En daar hebben we turmeric en geitenvlees hebben wij onder druk in een pressure cooker tot zo'n 30 minuten hebben wij dat gekookt onder druk. Heb jij geen pressure cooker, dan is de tip om al die ingrediënten, om dit te volgen wat wij nu gaan doen. En dan de verse geitenvlees of het verse lamsvlees erbij te doen. En dan voor zo'n 1,5 uur ongeveer te koken totdat je vlees gaar is. Duurt wat langer, je verbruikt meer energie. Maar goed, ieder zijn meug. Ik heb wat olie in de pot gedaan en toen er een laurierblad bij en dan de 3 kaas, de kruidnagel en de cardamom. En dat gaan we even de olie de smaak krijgt van de kruiden die erin zitten. Je ruikt nu de geuren van de kruiden ruik je nu naar boven komen. Nu gaan de uien erbij. De uien zijn nu een beetje glazig geworden. Nu gaan de chilies erbij. We gebruiken 6 groene chilies. En niet dat dat te veel is, maar dat is de enige bron van peper, van hitte op je tong die we gebruiken. En kurma is op zich altijd een beetje mild. Dus wij gaan de chilies mee fruiten totdat je een beetje toch de geur van de chilies hebt. De aroma van de groene chilies die komt nu vrij. En nu gaat het gember erbij. De knoflook gaat er nu bij. We gaan hier dan alles lekker laten meebakken. Je ruikt nu echt de geuren van al die ingrediënten die erbij komen. Dat is echt fantastisch als je dat ruikt. Daar krijg je zoveel trek in. En nu zijn we klaar om de tomaten erbij te doen. En dan wil ik even dingen. De tomaten die wij vandaag gaan gebruiken, dat is geen norm.
Maar die komen toevallig uit Kroatië. Ik wil even hier laten zien dat dit zijn echte mooie biologische tomaten uit Kroatië. Die zijn lekker sappig en dit is dus een Hollandse tomaat. En zie het verschil. En je proeft eigenlijk het verschil als je die tomaten rauw eet. Dan komt er zoveel aroma vrij van die Kroatische tomaat. Nou, wij doen dit. Ik heb mijn vrienden in Kroatië ook beloofd dat wij later een van hun gerechten op ons kanaal gaan demonstreren. Maar dat later. Nu gaan de tomaten erbij. Lekkere sappige tomaten. Ik doe er een beetje zout bij om de tomaten te helpen wat zachter te worden. Deze zout komt toevallig ook van de Adriatische Zee. Dat hebben we ook mooi meegenomen. En daar proef je echt wel het verschil hoor, van een echte mooie zout, echte mooie biologische producten. En producten die wij eigenlijk hier in Nederland consumeren. De tomaten die zijn lekker zacht en dat is eigenlijk, ik heb dat geklokt na 2 minuten. Nu gaat er de muntblaadjes, die gaan erbij. Zo, voilà, al de muntblaadjes. Ik doe niet al de koriander, maar een beetje koriander doe ik erbij. Want die gaan we ook gebruiken voor garnering. En op dit punt, als jij geen voorgekookte vlees hebt, dan kan jij nu het vlees erbij doen en dan 1,5 uur wachten totdat het gaar is. Maar omdat wij dus al het vlees hebben voorgekookt en dat al lekker mals is door de pressure cooker, gaan wij nu de aardappelen erbij doen. In partjes gesneden aardappelen, gewoon met de schil eraan, wel goed gewassen natuurlijk. En dan wachten wij totdat de aardappelen lekker gaar zijn hierin. En dan doen wij het vlees erbij en de rest. De aardappelen die zijn nu gaar. Ik heb daar even een vork in geprikt en die zijn lekker gaar op dit moment. Als jij geen voorgekookte lamsvlees of vlees gebruikt, dan zou ik de aardappelen een half uurtje, dus als jij zegt het vlees 1,5 uur wil koken, dan zou ik na 1 uur de aardappelen erbij doen en de aardappelen dan voor zo'n half uur mee laten koken. Dus dat is de omgekeerde volgorde. Om de aardappelen te koken heb ik wel een beetje een klein glaasje, half glaasje water heb ik erbij gedaan. De aardappel heeft wat vocht nodig. Nu ga ik het geitenvlees erbij doen. En dan ga ik dat even laten meekoken voordat we de andere pasta erbij doen. Even proeven of daar genoeg zout bij zit. Dus af en toe even op je hand proeven of je genoeg zout erbij hebt gezet. In ons geval hebben we dus het lam wel met wat zout voorgekookt. En nu ga ik de pasta, de mooie gladde pasta. Dit is dus de pasta die door de blender is gegaan van cashews, kokos en poppyzaadjes. Wat water erbij en dan door de blender. Je kan trouwens de kokosnoot kan je ook substitueren met kokosmelk. Kies daarvoor wel een goede kokosmelk. Doe de cashews er dan bij en de poppyzaadjes en haal die door de blender. We hebben dus gekozen voor echte kokos. En nu is het tijd dat die erbij gaan. Nu gaan we het geheel een beetje door elkaar roeren. En dit laten we even op een heel zacht vuurtje voor 5 minuten een beetje zachtjes doorkoken. En dan is hij klaar. Dan kunnen we hem garneren met wat cilantro, korianderblaadjes en limoen. De pasta is meegekookt voor ongeveer 3 minuten. En nu is hij klaar. Dan heeft hij een mooie, cremige, gele, gouden kleur. Nu gaan we er een beetje korianderblaadjes bij doen.
En een beetje citroen of limoensap. Even je handen gebruiken voor de zaadjes. Dit is dus het resultaat, de mattenkoerma. Heeft een lekkere dikke saus. Die je natuurlijk kan eten met wat rijst. In ons geval hebben we brood, maar ik zou prefereren om wat naan erbij te nemen. Een roti is ook lekker ermee. En als je het helemaal niet hebt, dan met een stokbrood is ook heel fijn. Dit was het. En veel plezier ermee en enjoy it. Peace.